Hallo. Goedemiddag. Oh, god. Goedemiddag. Bente. Nee, Monique. Monique. Ja. Bente is er. Oh, hi. Werken. Hoi, Monique. Bas. Elaine. We gaan Zie je nog weer. het? Ja, ik zie het. Ja, wie wordt er eigenlijk getriggerd door het mooi gemak trouwens? Ja, vader. Oh, Ja. is dat zo'n handige? Ja, dat is een hobbyist. Oh, dat is een hobbyist. Ja. En Bente is de dochter. Ja, correct. Mijn jongste. Ja, van de 3. De 3 dochters? Nee, een zoon en 2 dochters. Oké. Hé, maar wat is het verhaal? Is Bente een militair? Ja, dat heb ik goed gezien. Bente vliegt op de Chinook, een dubbele helikopter. Dus ze vliegt niet zelf, ze is loadmaster. En een loadmaster die zorgt eigenlijk voor alles wat achter de vlieger gebeurt. Wie zit erin? Dat kunnen mensen zien. De lading verzorgen, zeg maar. Het gewicht berekenen, gevaarlijke stoffen. Ja, dat is eigenlijk de functie van de loadmaster. En ze is nog 3 maanden in Texas geweest. Te vliegen, de opleiding. En, De opleiding tot loadmaster. Ja. Dus ze mogen eigenlijk sinds die 3 maanden in Texas, mogen ze zich pas loadmaster nemen. Ja, correct. Ja. Dan moet hij een aantal vlieguren maken, of heel veel vlieguren. En daar is het veel uitgestrekter. Dan kunnen ze veel beter oefenen dan in Nederland. En we hebben er hier in huis 2 die loadmasters in toevallig. Dat geeft het niet. Ja, zelfs 3 in de familie. Er zijn er maar weinig van in Nederland. En een neef en onze oudste zoon en zij. Ja, dat is heel toevallig. Ja. Nou ja, nee, Monique, daar geloof ik niks van. Dat kan ik van toeval zien. Ja. Nee, wij van onderweg, wij geloven niet meer in toeval. Oké, is dat zo? Nee. Dingen gebeuren gewoon omdat ze moeten gebeuren, stond te gebeuren. En als er maar zo weinig in Nederland zien. Dat heeft toch... Er zal iets ergens in zitten. De neef, dat is de neef is het oud, eerste. ja, dat was de eerste. Dan is ze nou 30. De zoon is 25 en Bente is 20. De kans dat je het weer is klein, want de selectie vooraf is... Ik geloof dat op deze functie hadden er 80 gesolliciteerd, dan mochten er 2 opleiding in. Ze is met 5 jongens naar Amerika geweest, dus ja. Is dat zo'n bikkel? Ja. Bente? Ja, het is maar klein van stuk. Dus, ja. Dat is er een potig. Ja, potig. Nou, voor de opleiding 3 keer de carnaval moeten messen. Dat is een echte carnavalist, dus dat zet genoeg. Oh ja, die komt voorop bij de Maasjoerd. Ja, absoluut. Ja. Ja, dat zit wel in de familie, daar zit alles. De carnaval? Neefjes, nichtjes, ja, opa was 44 jaar lid van de Raad van Elf. En dat hebben de neefjes en de nichtjes en de zonen en de dochter allemaal geërfd. Dus iedereen in het dorp kent ook de familie Seiberts wel, van het een of het ander. Je kunt er ook een beetje vanaf denken, want het is wel een beetje wagenbouw. Ja, met de Tempex-letters. Ja, absoluut. Ja. Maar dan nog is het... verrast me wel, ik was de kelder aan het schoonmaken. Oh, nou ja, ik ben al lang blij dat er immers toes is. Maar is dat zo? Ja, want dit leek ons een leuk verhaal. Ik heb net vanmiddag de rest van de versiering opgeruimd. Oh, ik dacht de ramen gewassen. Nee, dat was allemaal oranje, rooi, wit, blauw. Het is zaterdag teruggekomen op Koningsdag. Ja. En toen zei we, zullen we het afbreken? Nee mam, ik kom woensdag naar huis, laat nog maar even, want ze is nou weer werken in Gilserijen. Dan zei ze, laat maar even staan tot ik woensdag terugkom. Dus dat is het verhaal achter het bord. Dus de gast, twee van die 3 kinderen zijn militair? Ja. Nou, allebei bij de luchtmacht. Ja, allebei bij de luchtmacht. En zo'n Chinook, dat zien aardig aan. Ja, dat is de vrachtwagen in de lucht. Ja. Ja. En de zoon vliegt op de Hercules. En de neef ook. Dat kennen misschien wel, de transportvliegtuig. Ja. Dus, maar dan... ja, dat is niet alledaags. Inderdaad. Voor ons klinkt het weer een beetje gewoon. Maar... het is niet alledaags. En B, heeft ze te maken met uitzendingen. Ja. Dus die kinderen van nou, die gaan, denk ik, met enige regelmaat naar het buitenland. Ja, ze is nou eigenlijk klaar om op uitzending te gaan. En dat is toch een droom. Dus, En is die 3 maanden nog Texas geweest? Ja. Wie heb je contact gehouden? Ja, dat is want de zoon is 5 jaar geleden daar geweest. Toen moesten we nog skypen. Hè. Met een nieuwe computer gekocht. Skype is, dat is waar eenmaal. Hè? Ja, maar dat was 5 jaar geleden. Maar dat gaat heel snel. Want nou, als ik wat nieuws wil vertellen, als we eens op de app zo, het waren heel veel tijdverschillen. Kijk, met carnaval hebben we veel gefacetimed. Want dan kwamen we weer s'nachts thuis en dan zeiden we, oh wacht, die is nog net afgewerkt. Oh, dat is dat is geen Nederlands. Wat? Afgewerkt.
kan me niet zeggen. Nee, maar dan weet ik heel wat ze door mij bedoelt. Is nou net klaar met werken en dan zeggen we van, oh, kom even facetimen. Maar voor de rest, ja. En dan zoet je door met een stuk in de hakken bewijzen van. Heel gezellig, ja. Was op de achtergrond het eierbakken nog. Ja, heel gezellig. Ja, je weet dat moet gaan, hè. Ja. Ja, dat is hier hetzelfde. Maar toen hebben we veel contact gehad. Maar voor de rest via app. Maar ja, als wij naar bed gingen, dan stond ze net op. Of het was ze net klaar met werken. Dat was een beetje... Maar je merkt als je dan een keer wat nice wilt vertellen. Oh, dat wist ik al. Social media, hè? Ja, zeker. Absoluut. Ja, die weten alles. De vriendinnen en... Maakt dat het gemis dan minder? Door al die nieuwe technologieën? Ja, dat denk ik wel. Ja. Dus wel korter bij. Ja. Je merkt dat de wereld kleiner... de afstanden niet meer zoveel zijn. Ja, want wat voor... is Bente... Trekt hij meer naar pap of meer naar man? Nou, beide denk ik. Beide? Ja, papa had er dit keer meer moeite met dat ze weg was. Het is toch een mechje, zei. Dus dat is anders. Ja, bij de zoon was het ook 5 jaar geleden, maar dat was anders. Heb ze dan meer het gevoel van, oh, die redt zich wel? Ja. Het wil Bente zich ook redden, dat weet ik zeker. Maar, ja, probeer ze nog eens... Dus ze is klein van stuk. We weten nou dat het een potige dame is. Ja, dat moet ook wel als ze zo'n functie... Het is een echt meisje, want ze zetten altijd... Toch wel? Ja, absoluut. Zo'n haken en... absoluut, want ze zetten altijd van... ik zit al de hele dag in die mannenwereld. Ik vind het superleuk. Ik heb alleen maar mannelijke collega's. Ik neem 2 meisjes of zo. Maar ze zegt, als ik dan privé, dan wil ik ook echt meisje zien. En niet zo'n... beschrijf ze is lange blonde haar, klein. Pittige dame, ja. Maar 20 jaar... Goed babbelke. Een goed babbelke. Dus die kan van zich afbieten. Ja, dat denk ik ook wel nu. Maar nog geen vriend? Nee. Dat zal dat toch wil ook... ze nog niet zo aan. Ja, maar dat zal toch ook best lastig weer, of niet? Ja, ook dat. Maar die had zoiets, ik wil eerst nog eens even wat van de wereld zien. En, ze wil nou in Breda gaan wonen, want ze zei ik wil ook nog eens een paar jaar in de stad gewoond hebben. Een beetje dichter bij het werk. En als ik dan niemand tegenkom, dan zie ik het wel. Dan zie ik het wel. Ja. Hey, en die wil zich nog niet binden. En die uitzending die eraan zit te komen, waarheen zou je dat zien? Ja, weet ik niet. Mali is afgelopen nou. Ja. Dus, ik weet het niet. Geen idee. Maar dan, als je ook kijkt naar Mali, Ja. dan zien toch ook nogal wat minder leuke dingen gebeurd. Ja, dat klopt. Mag ze zich toch gaan zorgen over? Nou, dat vragen heel druk mensen aan mij. Maar als die 2 naar het werk moeten, naar Eindhoven en naar Gilserijen, en dan over de autoweg, dan maak ik me meer zorgen over als wat er in de lucht gebeurt en in het buitenland. Daar ben ik heel eerlijk in. Want als je toch de krant openslaat en het nieuws ziet, de ongelukken zien tegenwoordig, vooral op die wegen. Hè. Vooral op de A67, A73, nou, daar maak ik me ook niet heel zorgen over. Als zondag om 11 uur vertrok ze hier, dan zeg ik, moet wel even een appje sturen als je daar ziet. Hè. En, dat wel. Maar en dat doet ze dan ook? Ik sta daar niet de hele dag bij, ja, dat doet ze. Nee. Ik sta daar niet de hele dag bij stil als die aan het werken zien van, nee. En ik weet niet, die op een of andere manier, dat zit in hun, die zijn daar zelf niet mee bezig. Die weten dat de kans er is, maar die zijn daar niet mee bezig. Die gewoon zuffen hun baan, hun werk. Maar zien dat ook wel types... En ik denk dat er nog steeds te weinig mensen in de gaten hebben wat er allemaal los is. Ik bedoel, als we Defensie niet hadden, dan waren we hier niet zo vrij als nou. Dat zien te weinig mensen zich nog van bewust, denk ik. Er werd heel gauw gezegd, oh, dat gaat ons belastinggeld. Maar... Nou, je probeert dat eens uit te leggen. Als Defensie er niet wordt, dan worden we niet zo vrees dat we nu zien. Nou, er zijn nog veel brandhaarden in de wereld weer. En dat denk ik wel, dat de mensen zich daar niet van bewust zijn. En we zien ook mensen, dat wilden zelf, daar kiezen zelf voor. Dat is ook zo, zeker hoor. Maar als we geen leger meer hebben, dan denk ik dat we niet zo vrij leven hier. Ik zit er nog vast te kijken wat die nog allemaal doen. Dus wat dit betreft, is er absoluut een basis voor Defensie. Ja, dat denk ik wel. Ja. Nee, dat weet ik wel zeker. Ook al zien ze voornamelijk in het buitenland bezig, Duk. Ja, en het oefenen hier. Mensen zeggen, we moeten heel de hele dag oefenen. Maar ja, als je niet oefent, dan... Denk sticht dat Bente... En wie had die in de zoen? De oploopmaster? Jesse. Denk ze dat Bente en Jesse er kloven zien als ze ergens terechtkomen worden echt stront in de knikker? Hè? Absoluut. Als Bente die had laten zijn oefening gehad, die weer in Eifel gedropt. En die moest 5 dagen gewoon overleven, zonder iemand, zonder iets, alleen met een kompas. Zelf hoe eten en hoe drinken. Ja, dan moet je echt overleven. Ja. Je moet oefenen dat je neer kunt storten ergens.
in het gebied. En dan, ja, daar werd flink op geoefend. Ja. Hoe overleef ik dan? Hey, en Dus dat vond ik wel. Toen, na die 5 dagen, ga ik wel zoiets van... zitten daar ganzen alleen in een bush in Duitsland. Maar goed, dat is allemaal goed doorstaan. Dus, En dan komt hij terug met een big smile op je gezicht? Ja, die heeft altijd goede zin. En ik kan er nooit over. Dan heb ik er mij meer moeite met als zij. Dat ik dan denk van... wat verdomme. Terwijl zit hij er al in. Of, ja, we zien toch bij mij oefeningen. Ze vertellen er niet zoveel over natuurlijk. En dat kan ik ook niet doen. Maar ja, dan denk ik wel mij van nou... En dat voor zijn mechje. Ja, ze kiezen er zelf voor. Het was heel extreem, want ze wil je altijd beroepsdanseres werden. Oh. Die danste hier bij Martina destijds wel op een leuk iets. Ja. En er was altijd er een droom. Toen gaan dansen. En toen werd ze afgewezen op de opleiding dat ze te jong was. Ze is tot de laatste 10 er doorgekomen. En toen werd ze afgewezen omdat ze nog maar 15 was. En toen zei ze van, nou, we kiezen toch die oudere van 20. En toen zei ze, nou, dan werk ik militair. En ik had zoiets van, pardon. Ja, echt, het was heel bizar. En als ik zie, want gisteren zeiden we nog, wanneer ze vertrokken, zondag. En dan een goede keus gemaakt en dan, absoluut. Dus dat is een blijvertje, denk je? Ja, dat hoop ik, ja. Jawel, dat denk ik zeker. Ja. En wat voor rang heeft ze dan nou? Ja, dat moeten we niet vragen. Oh. Dat, sergeant of zo? ja, dat is seizoen. Sergeant 1. Dat weet ik niet, die strepen en zo, dat ken ik allemaal niet. Ja, dat merk je. Ik was een pekje nu en dan... Oh, ja? Ja. Oh, dat doet man nog wel. Ja. Hij heeft nog 10 weken op zichzelf gewoond, in een huisje, daar in Amerika. Zo, dat werd geen allemaal goed werk. Nee, ze door het knop, de wasmachine met 1 knop, aan en uit. Oh. Met een andere wereld. Handig, zo'n wasmachine. Heeft ze zich geen zorgen gemaakt over het feit dat ze door 3 maanden in Texas waren en dat ze er door in de tegenwoordig gekomen? En dat ze dacht van, nou ben ik kwijt. Nou, dat zei ik toen bij de zoer nogal. Maar hij zei van, dat is niet mijn slag. Nee? Nee. Hij zei ook zoiets van, Amerika is toch veel plastic, fantastic. Wat ze wel heel mooi... Ik ben er ook wel eens geweest, ja. Ik ken dat wel een beetje beamen. Ja. Wat ze wel heel leuk had gevonden, en zei, dat ben je wel echt anoniem. Dat leefde wel echt hier op een deur op ons kent ons, dat is leuk. Maar even zo, hoe zelf kunnen zien, dat is leuk. Hoe lang bleef het nog staan? Tot meer, denk ik. Meer terug. Tenminste, was de planning. Oh, dus eigenlijk hebben we stroom aan zo gehad.